Ces 10 dernières années, les applications de l'imagerie médicale ont connu une énorme évolution. Au-delà d'une série de percées technologiques, c'est aussi les risques pour les utilisateurs qui ont été réduits. Het voornaamste is dat de medische beeldvorming gedigitaliseerd is. Daarmee gekoppeld heeft men een zeer grote dosisreductie kunnen bereiken voor de patiënt. Men heeft ook de beeldkwaliteit zeer sterk kunnen verbeteren. En uiteraard, de digitale evolutie heeft ervoor gezorgd dat het digitale patiëntendossier mooi kon geïntegreerd worden met de digitale beeldvorming zelf. Même si les risques d'irradiation sont limités, il est quand même important de maintenir la dose de rayon X la plus basse possible. De risico's die daaraan gekoppeld zijn tweeledig. Eerst en vooral kan men directe effecten ondervinden bij het gebruik van ioniserende straling. Een typisch voorbeeld daarvan is het rood worden van de huid, zoals een zonnebrand eigenlijk, bij het overdreven toepassen van röntgenstraling. En een tweede probleem is het risico, het verhoogd risico voor inductie van kanker ten gevolge van de uiteindelijke toepassing van röntgenstraling. D'un autre côté, les rayons X demeurent indispensables dans certains traitements. Een typisch gebied is de interventionele cardiologie. Ook interventionele radiologie gaat men veelvuldig straling gebruiken, maar men heeft die ook nodig om die diagnose te stellen of om de therapeutische procedure uit te voeren. Pour les producteurs d'appareils à rayonnement, la réduction des doses de radiation est un défi important. Et les travaux faits en recherche et développement chez eux prennent en compte également d'autres facteurs. De eerste trend is dat interventionele procedures veel complexer worden. En een tweede trend is eigenlijk dat er een shift is van traditionele open chirurgie naar procedures die minimaal invasief zijn. Il n'est donc pas simple d'avoir une imagerie aussi bonne dans un environnement plus complexe exigeant un plus faible rayonnement. Après plusieurs années, la recherche chez Philips y est parvenue l'an dernier. De nieuwe technologie maakt gebruik van gloednieuwe algoritmes en ook processing architectuur. Het komt erop neer eigenlijk dat wij met minder stralen in principe een beeld krijgen met meer ruis. En die nieuwe software slaagt erin om die ruis uit die beelden te filteren. Maar met behoud van beeldkwaliteit, dus prima beelden zoals ze vroeger waren, maar met veel minder stralen. À l'hôpital universitaire de Gand, on travaille depuis l'été 2012 avec la technologie Clarity et une étude clinique a confirmé les résultats positifs. De ervaringen zijn dat als we bijvoorbeeld refereren naar een net afgelopen klinische studie, dat de beeldkwaliteit eigenlijk gelijk gebleven is in vergelijking met een andere zaal die ook in gebruik is op het UZ in Gent, maar dat de dosis bij de Clarity-zaal is kunnen gereduceerd worden met bijna een factor 2.